Dan Lo Martinez veroordeeld tot 7 jaar. Dat is gisteren door de rechter uitgesproken. Miguelangelo Lo Martinez. Tegen hem was 8 jaar geëist en er is uiteindelijk 7 jaar opgelegd wegens drugssmokkel. Het gaat om drugssmokkel in het periode tussen 2019 en 2023. Lo Martinez zat tussen 2021 en 2024 in het Curaçaose parlement voor zijn partij CAM. Dus in de periode als statenlid zou hij zich ook hebben bezighouden met drugssmokkel en witwassen. Hij werd in november 2024 gearresteerd. Op dat moment was Martinez nog statenlid. Hij trok zich na enkele weken terug en zit dus nu al bijna een jaar vast. Volgens de rechter is er geen twijfel over de drugssmokkel. Martinez zelf ontkent alle beschuldigingen. Hij heeft tegen de rechter laten weten dat hij boos is, dat hij de zaak onrechtvaardig vindt en dat hij in hoger beroep gaat.